Het is nevens het BFVW nou nog te vrijblijvend. Daarom moeten er normen gesteld worden. Op dit moment lijkt het zo dat de norm 0 is. Dus dat je niks doet, dan krijg je niks en hoe ik niks te doen. En wij vinden als BFVW, wil je de gruidevogels in Friesland behouden en wil je misschien zelfs wat meer gruidevogels krijgen, dan zul je wel wat doen moeten. Dus in wezen hebben we het over een zorgplicht. Ja, je hebt over, wij zeggen ik was maatschappelijk verantwoord borgje of maatschappelijk verantwoord ondernemen. En als je onderneemt met een heel soort loon, dan moet je ervoor zorgen dat een deel van het loon geschikt is of geschikt maken wordt voor gruidevogels. Alleen als je als boer nog wat extra's erboven opdoggen, like als het meisje van Plas Dras, krijg je altijd aan het BFVW-leid tenij nog een vergoeding. Het joeddijstige provinciale beleid, zo'n netwerkje. Er zit geen stok achter de door, dus als de ambities die er wel degelijk in zitten, als die net uitkomen, ja, dan kan de provincie ons niet meer doen. Nou, en dat zie je nou, want eigenlijk ben je een beetje machteloos. En dat betekent dat de politiek nieuwe beslissingen nemen moet en scherper varen moet. Het is geen toeval dat het BFVW dit nou zegt. Staatssecretaris Van Dam die had correct bekendmaken wat het Rijk dwaan zal voor het behoud van de gruidevogels.